Melanie, dankie vir hy man. Hoe jy dit gekry? Ja, gekry ja. Nee, ek is bly man. Ja, nou kan ek die mense lekker uitsoort man. Jy moes hy ekstra vir hom gesit. Dankie Melanie, waardeer dit man. Hey, jy gehoor van hy bra wat gestuur het hierbo? Wie? Die bra wat gestuur gewees. Boos. Ek nee man, ek weet nie man. Wie is dit? Een van ons ou guys. Wie is dit? Wat 'n man maar waar jy bra se join Ek weet nie wie die bra wat hom gestuur het nie. Ek wonder gaan ons uitvind wie hy grappies. Ek dink praat oor. Regtig Melanie. Naway saluto kung siko. Melanie. Piroy. Umons bata man slecht ni sa inlag umons. Tara may bro. Pastor ang blog kay kanaya anat sa maimos man si Melanie auti bat sa amon sa spanot. Ya Melanie. Nau pastor ons blog kay kanaya suzu kamailan dela may manay kam kay kasama ng munisipyo sini. Ya sus. Nau vadalas ek man mo kaya tu man mas join tu sini. Kung split man sa dikrach man ay maat sini mamendi ye kom kray uya Facebook may bro ye di man it katambo sini ene kom swak kom ay lastas ne ay was may gewees man baka ni ana mense nung netidang kanis pangkan nauli antus kop may lan lamos ay ana sus man ay bro fan rainbow na uti sen makisag kom rainbow sa pera makisag kom for revenge man was awans ye kemos ayong sunokyo man Wala iklason si Om kaya nga struck mo ng FM. So, latik is the way it's so nugs din. Wari lang matik siya guys. Ha, Melanie. Natong si yesterday men sa 8 sword but in episode wo. Dan kenon sa retail. Was bro. Man stiya ka anabuti gister mee bro. Ou si beefa man mos man. Drugs wat ek afgevaar het. Nou, het is zat mee bro. Het man niet rechte ding gedaan. Jij zei me nog dring mee bro. Jij zei maar nog mijn leven kan gevaar mee bro. Hoe mee bro? Ik wil weten bij jou mee bro. Kijk, hij moet die zullen zoek maar je het zoes. Gewoon nummer. Maar ik trust jou wat zoes. Moet niemand anders zien. Nee mami bro man. Je zit nog aan mensen levensgevaar man. Maar kijk, kapot toe man. Nou kijk, niemand wijs wordt jou niet dat je trust jou. Because ik kom ik zei jou nou die nummer. Ik heb nog niemand gewijs because ik heb niemand waar ik naartoe kan gaan zien. Kom bro, alsjeblieft man. Kap die nummer toe voor mij. Ja bro, salut man. Net na mij toe komen nie bro. Bro, ik weet zo man net waar ik gedaan lag gisteren zien. Ik weet niet dat mensen gezien niet. Maar die mapoezas was nog bij mij join niet zien. So which means mijn nummer is gewoon. Maar die straten mee bro is een beetje warm. Maar ja, het zo ze gaan zien. Ja mee bro man. Kap safe. Was oud. Is het dobo? Hoe wij bro geworden die hadden te krijgen, denk ik. Ja, dat was wat tijd kijk. Op Facebook zit. Net op de iemand van mij te komen zeggen. Wie het mij leidt die zak van mij? Hoor wij ze ja, ze plannen Melanie man. Ons ik wil erg weet wie zij bramen. Ik wil ook weet Melanie man. Wacht, laat ik afhouden man. Facebook zit. Ja, kijk eens, ik wil nog paien drinken, want ik wil nog van een post af. Maar als ik las, voor een kast nog. Maar je praat niet met man. Los mij, wat zoeken jullie los mij? Ik weet niet van wie praat wat Nee, ze nee, man. Je komt dom over zo niet. hier in het druk binnen ook wat ze doen. Nee, waar is mijn neef? Wat ze niet, ik weet niet wat ze niet. Uw neef, iemand, onze braas is doodgeschiet. Ik weet niet wat ze kunnen als je hem zoekt. Nee, ik vraag voor waar is uw neef? Wacht, we zijn wat ik samen naar praten. Los mij man, maar ik weet pas even wie praat. Man, stop. Laat ik uit van die stiefel hier weg. Was met ons los, die kan maar. Ik heb me niet om kak praten. Ons gaan die kan zijn oors uitbranden, zij denken ze smaak is zo. Ik stuur jou altijd boodschap voor je komt nou eerste. Hoe bedoel je nou? Gister toe draai gaat twee jongens mij. Ik kon zeer gekry het gister. Sien je wat doen jou goed te kom huis toe? Hey, blijf nou my. Wie's doutjies man, ek gesien hoe jy gesagte. Ek ken net gesagte, maar ek weet nie wie se nie. Ek het nou die dag moet gepraat.
Nee man, wie wat doodjes moet seer kry man. Nee man, ek gaan loop nou wie wat, ek gaan die ding uitsoort man. Hy is Los nou nie, die goede. hy is nou nie Wat nommer jy hy mee besig is, los dit. Nee man, hy Hallo, is nie geen nommer. seer Kyk, kry. ek gaan jou sien man, doodjes moet seer kry vandag nog. Ek gaan jou sien. Jy wil nie worry. Wie wat? Man het lanklaas drugs gerook hou. Maak erop gaan slaan. Ayo. Soos. Mense speel hier buite wanneer by drugs kom. Ja bro, so jy's af van hy goed af. Ja, rook net dag. Is duidelijk. Ja, dat is wat voor sa man. Wat kay? Dan iba na yat susa na na yarti. Wa? Si, min bro, awat tala laas ka pola dat man. Wala na masya walang trek bubala. Touch minute man. Ek wag nou net vir my pik. Dan gaan ek self lyn trek.